Ja, maar dan gaat jou de Baga Cultuur TV speciaal voor jou hier. Pretoria la natuurlijk Rotterdam Zwijt. En ja, zo'n awooie, heerlijk gezellig, vooral op zo'n prachtige dag. Het is zonnig weer, het is niet koud, heerlijk weer. En dan, hoe lang we ook contact vandaag weer. We gaan voor je op pad. Hè? Blij dat u kijkt, wees welkom. En dan gaan we wel kijken met wie kunnen we verder praten. Goed, blijf afgestemd op Cultuur TV, speciaal voor jou. Ja, Bradagasa, je ziet het hier met Jongens Victorie. En dan kijken we hoe we u allemaal kunnen zien. Dag meneer, wat is uw naam? Ik ben Ludwig Pengel en ik kom uit Rotterdam. En namens alle Surinamers wil ik de groeten doen vanuit Rotterdam. Rotterdam, maar hoe lang bent u al in Nederland? Nou, ik ben momenteel 25 jaar in Rotterdam. 25 jaar, dat is een mooie tijd. En wat doe je in Nederland zo'n beetje? Nou, ik werk. Ik zit in het bouwverkeer. En ja, het valt nog een beetje. Het valt nog een beetje. Vooral in deze tijd dan kan je zeggen van ja, alles is duurder geworden. Ja, want het is verschrikkelijk duur. Vooral mensen in Isabi. Ja. Alleen Nederland doet nog niet zo gezellig mee zoals de buurlanden. Nou, hoe zal ik zeggen, ze doen mee, maar achteraf. Ja, want mensen heet het, dat contra de maïsaka prijs. Ja, maar bij Holland, no was een prijs omdat de man zegt dat de mij make money ving. De mij make schandalen, boemvoer, heb je money, de mij make. Maar goed, je bent lekker in Nederland, je bent op de markt. Woon je in de buurt? Nou, ik woon toevallig in de buurt. Geweldig man. En volg je de ontwikkelingen zo een beetje in Suriname? Nou, niet echt. Echt, maar je wel, dat is toch idee en zo. Nou, die dingen weet ik wel. Je hoort van, je ziet het op nieuws. Dus je ziet ze allemaal voorbij gaan. En hoe lang geleden was je in Suriname? Een jaar terug. En hoe was het? Nou, als je bezig bent met je dingen, dan zie je niks wat er allemaal om je heen gaat. Nou ja, het is wel leuk. Of zeg je van vroeger was het leuker? Vroeger was het leuker dan nu. Ja, wat is niet meer zo leuk dan? Nou, ik zou je zeggen, als je moet gaan lopen en kijken, dan zal je zien van de omgang met de mensen daar in Suriname. Dan zou je zeggen van, ja, iedereen is echt voor zichzelf. Iedereen voor zichzelf. Ja. Vroeger was voor ze, buurvrouw bij Borwan Pretien, kan je ook bij buurvrouw aanschuiven. Nou, dat zeg ik, nu is het niet meer zo. Iedereen, je voorzien kan bij Barwam Chimlingere of buurvrouw Bari of Pier Aigi of Kigwa Scoro. Scoro de man met er tegen dat waar ben je zo laat? Amanji wan pai pai. Maar nu is het niet meer. Nu, if je vrouw naar kapje de ouders zijn kon voor je vrouw en dat no boom. Hey, voorzien, if je vrouw voor je, tegen ons is extra. Extra. Dus minimaal sap safe maar ja, na a jeugd samen met kip vroeg na sambotaki, na afas fades maar elibi. Oké, maar je ziet de regering doet hun best, want de oppo-kinderbijslag. Nou, de opperkinderbijslag, maar als een nas doen, sa des maar is doen. Dus mannen de gemotiveerd voor doen aan in akondre. Oké, maar laten we hopen dat de man oppo want wanneer de regering, als het nu 8 maanden, 9 maanden, Luko Saipsa. Me hopen dat de doen aan tak de oppo, no voor doen aan voor chara kondre ka waka. Tak de kabige doen aan tak de roko, met ontwikkeling, met motivatie die den schreef. Dan alles aan negotiëren in akondre. Dat is belangrijk. Alles moet go sweetie. En oké, je was vorig jaar daar, je hebt mensen gezien daar. En kan je een bar want toen maar een ODT, want die mensen zeggen, hé, look zo wat erop. Nou, maar bar, alles ranam gemeenschap mee bari, en trobi soort volk, nee, maar alles ranam mee bar wa odi. Dan in het bijzonder mijn familie. Geweldig, geweldig, geweldig. Ook jou met Barwan Sweet Odi. En we zeggen tot de volgende keer. Dat is goed, ook hetzelfde, geniet van weer. Zeker weten. Het is heerlijk mensen. We blijven genieten. We gaan verder lopen en kijken met wie we kunnen praten. Want het is één en al gezelligheid hier op de markt. Ja, brada, ga jou de Baga Cultuur TV speciaal voor jou hier op de markt. En op de markt wil ik op een restaurant. En hier op de markt wil je wat leuke smaak. Dag mevrouw, wat is uw naam? Mijn naam Muriel. Muriel, dag Muriel. En? Monique. Monique, jullie zijn vandaag samen op de... Inderdaad. Hey, en jullie zijn vriendinnen. Ja. Vrienden, Collega's. vriendinnen en collega's. Wat voor werk doen jullie dan? We deden samen massages. Massage. Dus we was hier, dus heb je pakken hard mee dan. Dan kan je liggen, dan doe ik je rug van je. Wat gezellig mensen, je ziet het hier en hier kan je alles vinden. Oké, jullie komen uit Suriname. Tuurlijk. En hoe lang zijn jullie al in Nederland? Te lang. Wat is te lang? Ik kan niet meer rekenen.
32 of zo. 32 jaar. Zo is een mooie. Zo is het. Oké, maar jullie volgen een beetje Nederland hier. Lekker weer. Het is wel duur geworden, hè? Eindelijk zon. Eindelijk zo. Maar hey, vind je niet dat dat kon diri? Ja. Maar niemand klaagt. Iedereen klaagt, maar niemand doet wat. Maar no, dat is maar ook klaar. Want benzine op reis rijden jullie auto. Nee. Wat jong, wat diri? Migado. Iedereen lekker gaan lopen, auto thuis laten. We gaan fietsen, skaten. We hebben minder file. Precies dat. Thuiswerken. Thuiswerken, mensen, jullie hoort dat in Nederland is het duur geworden. En hoe vaak gaan jullie naar Suriname? Te duur. Te duur, ticket. En met het kerosine wordt het nog duurder. Inderdaad, wordt het nog duurder. Maar We gaan zwemmen. horen jullie mensen, ze gaan zwemmen. Ze geven massages en ze kunnen goed zwemmen. Maar luister nou, wanneer waren jullie voor het laatst in Suriname? 2023. 23 is 3 jaar geleden. En hoe was het? Hoe was het? Het was lekker. Maar dus het is, je zegt van, hey, eigenlijk meer aan Gobaga. Ja, maar Moni chateau. Een ticket toch, een ticket. Maar zijn er nog dingen die je dacht, jongen, Atto, dat heb ik meegemaakt. En ik wil zo snel mogelijk weer. Oh, Samen Takimati, je ziet het daar, die meneer zegt, zei je Takimati. Alles abo, geweldig. Oké, mensen, hebben jullie een verhaal voor me? Jullie zijn naar Nederland gekomen, heb je een verhaal? Wat is het spannendste wat je ooit hebt meegemaakt hier in Nederland of in Suriname? Jumontori. Ik zou het niet weten hoor. Oké, maar jullie hebben gehoord Santokidere? Het Ja. was nog ineens op nieuws, zo uitgebreid. Het was op nieuws, maar bij Bouterse was het. Bij Bouterse was het. Ja, toch? Die van Bouterse hebben jullie gezien. Was Ik de heb het wel gezien, ja. Maar die van Santoki niet. groot nieuws. Die van Santoki. Dat is er niet eens. Nee, niet volg nieuws. Dus Maar vanaf nu volg Culturo TV. Alles, TV volg ik wel. oh ja, mensen, je hoort dat ze volgen Culturo TV. Dat is geweldig. Oké, en doen jullie nog massage? Want stel mensen willen bij jullie komen. Kan dat nog? Bij mij voorlopig niet. Oh jee, ja, maar wat kan die? Want dus wat ben ik jong mee komen zien? Wie baka Tamara? Ja hoor, bij mij thuis mogen ze komen. Hoe gaan ze je vinden dan? Ze hebben haar nummer. Ik heb mijn nummer. Ga je vinden? Ja. Mensen, even gezien. Jullie hebben mensen in Suriname. Wie wil je nog steeds wie willen jullie groeten? Mag, Die van mij, wie is je familie? de Sabi. Sabi. Mensen, je hoort het. Familie Usabi, Aitakodi. Familie van Engel en familie Koeblau. Mooi zo, mensen. Je hebt het gehoord. De groeten vanuit Rotterdam. En dan zeggen we, dag mevrouw, u bent er aan het racen. Dankjewel. Mevrouw Reza, wat je mensen. Je ziet het. Goed mensen, we gaan jullie bedanken. En ik zou zeggen, fijne dag, geniet ervan. En wie weet, zien we elkaar weer. Ja? Zijn we bekende Nederlanders, wie weet. Jullie zijn zo bekend dat die mensen willen komen masseren. Laat ze komen. Maar de sapide. Kapelle, laat ze me opzoeken. Kapelle. Kapel aan de IJssel. Purmerhoek. Wat zei je? Purmerhoek. Operweek. Schenkel. Schenkel bij je. Bij die metrostation Schenkel. Ja. Oké, mensen, u weet het. Schenkel, Kapel aan de IJssel, daar is ze. Moeten ze zoeken, zien ze het op de, hoe dat ding? Site. Op die site, Healing Hands. Healing hands mensen. Wil je gemasseerd worden? Heb je nog wat pijn? Maakt niet uit. Maakt niet uit, kom maar. Voor pijn, hè? Maar Healing Hands doen het. Maar wat doen jullie? Alleen masseren of ook dingen? Wat is dingen? Mensen zeggen, doen ze ook alles. Niet aan happy ending. Oh, dat is het. Oh, happy ending is het. Happy ending mag je je eigen hand gebruiken. Mensen, jullie hebben het gehoord. Happy ending is, doen ze niet aan. Wel voor als je pijn hebt of iets lekkers. Ja, want het is ook voor gezinnen, toch? Dan komen ze met hun kind. Oké, mensen, u heeft het gehoord. Massage. Zwangerschapmassage, alle doen ze. Ze zijn vandaag hier op de markt. 2 vriendinnen kennen elkaar zoveel jaren. En toch vandaag weer gezellig hier op de markt. De barwa uwa sweet odi. En altijd fijn te met ons ramang. Groetjes. Doei. Ododi. Letitia Prime Piece. Oh, pruimen mensen. Hey, ik zie, wat kost het tas? Een hele tasje €1. Een euro. Mensen, je ziet dat op de markt. Is je, op de markt. Afrikaanderplein. Mensen, u ziet dat op de markt is je gulden en daalder, wat zeggen ze nog? Of omgekeerd. Ja, Het is hier gewoon. in dezelfde lijn. Oké, dezelfde lijn. Dus het is €1 in plaats van €2. Zo is het. En wat heb je meer? Manja, messi, manja, mango, kokosnoot. Alles heb je hier. Ja, ik heb vandaag mango, banaantjes, babybananen.
avocado, lekkere papaya, gevlogen papaya's. Dat allemaal op de Afrikaanderplein. Aan de plein. Geweldig. Zeker, zeker. En waar is die kousenbaan? Kousenband op de andere plaats. Dan moeten we even Je hebt 2 standjes hier. standjes. Ja, mensen, u ziet dat hij gaat tijd van alle markten. te runnen. Ja. Dan Hard werken. hard werken en dadelijk moet je naar Cultuur TV komen, hè? Ja, Dan zeker. ga ik je nog meer reclame voor je maken. Zeker, zeker. We gaan door, hè. We gaan dan door. We gaan door Cultuur TV speciaal voor jou. En mensen, je ziet het hier. Deze man doet hard werken hier voor jullie. Dus kom gewoon bij hem. En alles heeft hij hier. Zeker waar. Dank u wel. Oké, boy. Abong. Hey, heb je nog mensen die je groeten? Allemaal. Iedereen door het hele land. Oké, goed zo. Je hebt iedereen gegroet. Naar de Rotterdamse markten. Oké, goed zo. Oké. Ja, Brada, je ziet het hier op de markt nog steeds. En we praten met de mensen hier. En we zijn blij als we een paar mensen zien, vooral uit Suriname. Dag meneer, hoe gaat het met u? Goed hoor, En wat is uw naam? Boerderij Niermel. Oké, en hoe lang bent u al in Nederland? Dat is 79. Vanaf 79. Toen de tijd was het misschien leuker dan nu, of niet? Ja, zeker, 100%. Die dingen zijn duur geworden. Hè? Ja, alles is duur geworden. Ja, zeker. Vroeger was we zijn op de markt vandaag. Ja, En dan een beetje gezellig. ja, zeker hoor. En volg je de ontwikkelingen zo een beetje in Suriname? Je look op zijn aan? Ja, kijk wel. Ja, ik heb broertjes, 3 broertjes ja, in Suriname. Ik ben pas november weer teruggekomen. Ik was daar voor een maandje. U was op vakantie. Ja hoor, En hoe was het? heel goed. Ik vind het goed hoor. Heel perfect. Perfect, Suriname is perfect. Ja, zeker, 100%. Maar was die ticketprijs duur? Ja, de ticket die is nooit gaat die goedkoop worden, denk ik. Ja, jammer hè? Ja, maar kijk, van hier naar India is dezelfde prijs. We even tijd als we Suriname 9 uur vliegen. Daar in India heb je 500 euro ticket. 550. Ik heb pas gisteren ook op radio gehoord, amor. 550 euro voor ticket. Waarom zo duur van Surinaamse ticket altijd? Ja, het is zonde, want Ja, heel veel mensen willen naar Suriname, maar het is zo duur. Ja, nu is vooral alles in crisis. Dan kost die ticket misschien 2000 euro. Ja, dus dat is het zo een beetje. Ja, maar dat is zo moet. Maar u bent in Suriname geweest, u zegt het was leuk. En niet lang geleden is de heer Santoki overleden. Ja, klopt, dat heb ik ook gehoord op nieuws hier. Ja, Erg hè? ja, je kan niks doen. Dus, Je kan er niks aan doen, zo is het leven eenmaal. eenmaal is het zo. Ja. Goed, in Nederland duur, Suriname. En hoe was het? Want sommige mensen zeggen veel criminaliteit of iets. Heeft u iets gemerkt? Ja hoor, de criminaliteit is hoog daar. Als je weet, je bent uit Nederland gekomen, dan willen ze gewoon jou alles pakken hoor. En toen je naar Suriname was gegaan, was u bij uw ouderlijk huis of zegt u, nee, die is er niet meer? Nee, ik was daar gebleven bij mijn broertjes. Ik heb 3 broertjes nog in Suriname, dus ik ging daar logeren. Okay, dus, maar denkt u dat het ooit goed gaat komen met Suriname? Want we hebben olie gevonden. Ja, zeker, dat is waar. Ja. Maar bent u van plan ooit terug te gaan voor goed? Nee, denk ik niet meer. Ik ben gepensioneerd, nu ben ik bijna 70. 70 jaar en u denkt, ja, laat me hier maar lekker 100 worden. Ja, klopt, zeker, dat is waar. Ja, gezellig, gezellig met uw kleinkinderen, uw kinderen. Ja, toch zeker. Ik heb kleinkinderen. Ja, heel mooi, kinderen, kleinkinderen. Vandaag op de markt, wat schaf de pot vandaag? Ja, goed hoor. Wat gaat u eten vandaag? Ja, nog niks te eten. Sopropo, antrua, kareila. Karaila misschien, dat weten we nog. Maar goed, we gaan u bedanken. Hè? En u mag uw broers groeten, u mag je familie groeten. Ik heb ja, iedereen daar in Suriname hartelijke groeten en dankbaar. Mooi zo, dankjewel en blijf ons volgen op Cultuur TV, speciaal voor jou. Ja mensen, u ziet het, we staan op de markt en het is altijd fijn toen we met wat ons ramang. Dat we Gitori, we Giswitori en vandaag zien we een meneer hier staan. Amai, jou Swiss haren. Dag meneer, wat is uw naam? Prim. Prim, dag Prim, Faigo. Ah, ja, nou, ik wel. Mooi weer, dus. Mooi weer en ik ben jouw haring. Ja, toch. Ja, maar accident is allemaal wel je haring, no? Dus de kijkers, eten jullie haring? Deze meneer vindt het lekker, zegt hij. Ja, toch. Heel erg, ja. Eet je het ook zo, no? Met een... Nee, je deed nog een country. Je bent in Nederland, dus je moet je een beetje ook aanpassen, toch? Ja, maar je hoeft niet alles te eten. Ja, alles aan de man, dat zijn die nog jaren. Ja, maar haring, het is lekker. Ja, toch, is lekker. En hoe lang bent u in Nederland? Nou, heel lang. Wat is heel lang? Meer dan 50 jaar. Meer dan 50 jaar. Maar dan hoe vaak gaat u naar Suriname? Pas Mikong. Pas ik kom. Wat is pas?
week geleden. Oh, heb je dat ding meegemaakt dan Suriname de Fusantoki? Nee, ik was toen op Aruba. Oh, je was aan Aruba? Ik vreeg wat allemaal dit. Hey, het is plotseling hè? Maar ja, dan zou ik die man zeker laatste eer gaan. Maar ja, van mij weet allemaal dit. Dus als je daar was, die Bogo. Ja, go zeker toch. Want president hè? Ex, ja. Ja man. En hoe vond je dat hij het heeft gedaan? Ja, je hoort alles, je ziet alles. Alles al doe je goed, ben je niet slecht, ben je niet goed. Al doe je het slecht, ben je goed. Dus zo is dat eigenlijk. Zo gaat. Dat gaat al jaren, een hele tijdje zo. Maar u bent pas terug en hoe gaat het nu? Nou, je ziet niet veel hoor, verandering. Nee, is het niet veranderd? Oh, nee, het blijft zo. Het gaat nog 50 jaar zo blijven. Volk, hij met Luko TV nou. Vorige keer dat hij man bij, dat kan een beetje zo boom, maar het gaat de goede kant op. Er is nog tijd dat bij de kashi. Maar Sayushi, Minder is nog een verandering. alles aan direct. Alles aan die Amoro Kondiri. Mora Kondiri. Ja, Papa olie, want olieprijs, ja, hier nou de. ja, dat is toe. Want de mij met olie drap of vawaka. Minus op Maar ik vind olie drap. Hoi. Olie vind dat wel. Ja, ik vind niet, maar ja. Ai. Go. Maar je zegt het is nog steeds hetzelfde, maar dat verandert in de man, weet je. No, komt toe. En ook al Tot veranderen. is het beter geworden. Hey, het is al eens toren en des, maar de toren verleden die bij was na. Zo zei SLM Kalem. No, mine vreeselen, want die na garantie toch. In garantie. Altijd kalem. Kalem je vrij. Oké, maar Maar lomai go na gaya na dape de mai abra baktrak. is dat goedkoper dan? Nou ja, maar die heeft zekerheid toch. Maar dan je gaat eerst naar Sint Maarten voor je gaat Guyana toch? Rechtstreeks. Nou ja, rechtstreeks de mai mee, drie lees de mai vrij. Dus je dit op een woord, ja, je tik een cake. Wat schaft de pot vandaag? Mino sabi, Vrouwenbori. mia haring, dus mino sap samo yang het. Wan heri, wan moksalezi, of wan mooi bachao roti sani. Ik ga het makkelijk houden hoor, want mia budget lekker dus mine spang. Ja, budget lekker, dat tot ik is rifuru. Ja toch. Je moet veel slapen, no? Nee. Even schrijven, ja. Aja klik nee, ik als schrijven. Nee, want sommige mensen die konden was rifuru. Ja, dat. Ja, alles soort maar dit toch. Maar hoe ze, want de apassie is zo goed, want die wij drapen alleen bij konden. Aladei no manga strati. Dat is maar dit dan aan vaststelling. Chikungunya, minus tot gunya de maap dape. Oh, maar je not kiezen. Mino kiesje. Maar zo zei je lieve. Mi bede alles, mi bede daar niet keri met daar foto. Maar je moet wapen niet schriftje zo'n beetje adressigo's meer misschien. Dus als je naar Suriname gaat, Mogo, make de man no prik je alles. dus je hebt goede voor maatregelen genomen. Dat ben je ons aan, dat moet je voorbereiden, anders moet je niet gaan naar de jodede. Ja toch, want je smerie schreef in tegen een maskita. Los maar dit die met dat. Maar je deed van maskita. Dat is massa best kikbaar. Mino sabi, maar dit wel. Ja, voor die miskit. Dat die jonge mensen, je hoort dat dus. De mai tegen alla soort Santa Gama dede na kosu chikungunya kanena na afaning a corona schreef kan de man niet tegen precies. Adressie ben de en zo. Swaf ziekenhuis Bono. No go an minodoro so fara. Tak mi si saip sadape. Je bent reizen hier in Wansani. Ja, hier tak next. Ane wandel famus wandel. En nee, wandel van ons wandel, mensen hoort het maar. Sana morgen Sweets in Suriname. Wat is het leukste in Suriname? Nou ja, mooi weer. Mooi weer. Ai. Maar je gaat vaak naar Suriname toch? Dan moet er iets zijn wat leuk is. Er no. Je wil lo bakondre. Mi geboren daar, dus aantal zijn hariu. Dan is het sana morgen Sweets het eten of zwemmen of cola krijgen of zang. Sana, jimeng. Deki ukrabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampumfui ala. No, je gaat voor je rust. Ja, laat het zijn dat. En familie. Ja, toch. Oké, wat tak je odi, maar wie? Maar die deed de rest allemaal deed ik ba. Oké, de man gwekba. Allemaal goed. Na fi bawapen is er bon. Look at die mevrouw groetje, afro, daar kan zij. Look.
Dag mevrouw. Ai, Mevrouw, dankjewel. kan nou want dat kan itu. Ja, oké, maar goed. En je mag met de mensen de groeten. Je mag takjes maar. Iedereen gegroet. Dan tot de volgende keer. Ja, Rico. Thank you. Omiti, dankjewel. En je ziet het wat een gezelligheid hier in Rotterdam. In Rotterdam, ik hoor wel mooi muziek op de achtergrond. Ik ben hier gezellig. Ja, hallo. Het is heel gezellig. Ja, wat is uw naam? In Suriname. Wat is uw naam? Frans. Frans. En Frans, je bent gezellig hier. Waar staan we nu? Bij Remzi. Café de Markt. Café de Markt. En, Zuid. En waarom bent u hier vandaan? Wat is zo gezellig hier? Ja, waar moet je anders naartoe? Wat is er nog op Zuid te doen dan? Niets. Nou, heel weinig. Heel weinig, maar vandaag hier. En dan ontmoet je heel veel mensen. Alleen maar woensdag en zaterdag is het hier heel druk en heel gezellig. Heel gezellig. En wat doe je meer, behalve naar hier komen? Wat is er nog meer in Rotterdam te doen? Nou, heel weinig. Heel weinig. Jij niet dan? Ja, hier is gezellig, want ik hoor mooie muziek. Ik zie mooie mensen hier zitten, prachtige mensen. En Dat is niet nodig. meer heb je niet nodig. En dan een paar drankjes erbij. Ja, inderdaad. Ja, en als je naar huis gaat, Goed gevoel. heb je een goed gevoel. Hey, maar één vraag nog. Eén vraag heb ik nog. Het wordt allemaal zo duur in de wereld. Vind je dat ook? Vind ik ook, ja. Wat maakt het zo duur? Komt het door die Trump? Nee, dat komt door onze Nederlandse regering. Nederlandse regering? Die te veel belastingen op alles. Op check, benzine en ook op de accijns. Die zijn te hoog. Vandaar dat alles zo duur is. In heel Europa is allemaal goedkoper, behalve hier. Alles is zo duur overal. Kijk, ik heb me nog permitteren. Ik heb nog gemazeld dat ik het kan doen. Je hebt nog wat in zak. Ik heb nog wat achter de hand, ja. Dus ook de vrouwen die nu kijken kunnen. En als een vrouw zegt, hey, ik wil voor je schoonmaken, kan dat? Ja, dat kan. Dan kan ze voor dat verdienen bij jou. Ja, dat kan. Vrouwen, kijk maar, deze man heeft nog een vrouw nodig. Die is op zoek naar jou, dus misschien heb je nog wat. Nee, mijn vrouw is pas overleden. Oh, gecondoleerd. En ik moet het allemaal alleen doen. Oké, alleen. Dan moet je alleen koken straks. Ik betaal aardig wat belasting, maar we hebben het heel goed gehad. En ik heb het nog steeds goed. Fantastisch. Klagen. Niks te klagen. Nou, het is gezellig hier. Geniet ervan. De zon schijnt. En gezelligheid kost geld. Jij moet het maken, gezellig maken. Nee, de mensen moeten het gezellig maken. Jij ook erbij. Met wietje kom. En als de mensen je mogen en je bent normaal, dan heb je er gewoon allemaal goede dag. En hier is zo gezellig. Ja, wat schaft de pot straks dan? Wat zeg u? Wat schaft de pot straks? Ik ga hier naar kip halen en ik heb nog krielwaalpjes en nog een salade. Nou, gezellig zeg. Nou, geniet ervan. En je mag nog mensen de groeten doen of een oproep doen naar iemand. Aan iedereen in Rotterdam die het goed heeft met mij. En ik met hun. Oké, geweldig. Ja, heel mooi. Nou oké, bedankt voor de... U ook bedankt. U ook bedankt. Jij ook. Ja mensen, je ziet het, we zijn hier aan de Pretoria-laan. Pretoria bij Warung Zayang. Lekker eten, waar je lekker heerlijk eten kan halen. Als u wil eten en u bent in Rotterdam, dan ziet u het lekker eten hier bij Warung Zayang. En daar zien we twee gezellige mensen, twee prachtige mensen. Dag meneer, wat is uw naam? Mijn naam is John Hanuman. John Hanuman. En mevrouw? Sharda. Sharda. En Soekraat. oké, u bent getrouwd, Soekras. Ja. Nee, Meisjesnaam is Soekraat, ja. En hoe lang wonen jullie al in Nederland? Want jullie komen uit Suriname? 52 jaar. 52 jaar. Oh, dat is lang. Ja, zeker. Nou ja, het is ons huis hier nu thuis. Ja. En jullie komen dus uit Suriname en u bent 52 jaar hier. En waar woont u? In Den Haag. Den Haag. En wat brengt u vandaag in Rotterdam? We komen onze schoonvader bezoeken. Hij is 2 jaar geleden weduwnaar geworden. En ja, dan heeft hij ook van ons als kinderen aangetrouwd. Hij heeft natuurlijk ook de zorg nodig en vooral tegen de vereenzaming. Want als we hem niet komen, we bellen hem wel ook. Maar het is toch beter om even langs te gaan, kijken hoe het hem gaat. Dus wij zijn het dichtstbij van de 5 kinderen, zijn wij het dichtstbij. Ja. En hoe oud is hij? Hij is pas 85 geworden. We hebben een groot feest gegeven. Ja, in Krimpen aan de IJssel. Dat is bijna 300 man. Dus, Het is groot feest? zeker.
we pakken het uit, hè, want hij wordt niet elke dag 85. Inderdaad. Dus, en dan volgende wordt als hij 90 wordt. Dus hij gaat naar de 100. Dus ja. En je hoort het mevrouw, het is uw vader. Ja, ja. En het was een groot feest, daar heeft u veel werk. Maar valt mee, uitbesteden. Uitbesteden. Veel ook organiseren. Het is niet alleen, maar ja, het was een leuk feest. En mijn schoonvader heet Narayan Sukraj. En nou ja, we proberen hem toch voor hem te zijn. En ja, dat kunnen we doen, dat is onze plicht als kinderen. En ik zie mijn schoonvader als niet mijn schoonvader, maar als mijn vader. Wel, dat is heel mooi om te horen. En jullie hebben elkaar heel jong ontmoet. Ja, we zijn inmiddels, even kijken, 43 jaar bijna. Bijna 43 jaar getrouwd. 43 jaar getrouwd. En wat is het geheim? Steeds water geven, plantjes water geven, steeds onderhouden, hè? Ja. En, Mensen, je hoort het onderhouden. ja, en ik zorg voor haar allemaal leuke reisjes. Ze zijn net terug van een cruise van Miami. Dus ja, je moet zorgen dat je weer primetime voor elkaar hebt. Heel mooi dat jullie dat nog kunnen, ja, jullie het kunnen veroorloven, want het is een dure tijd. En het is... Geld is het probleem niet. Als we denken dat geld het probleem wordt, dan is geld het probleem. Wij denken in mogelijkheden. En ja, niets is zeg maar te veel voor haar. Dus ik probeer haar het beste van het beste te geven. En dat is ook het geheim, hè? Dat is het geheim. Liefde en vertrouwen en lief zijn voor elkaar, hè? Neem ik aan. Ja, zeker. Lief zijn voor elkaar. En zij werkt voor ouderen. Zij is chef-kok in een ouderenverzorgingshuis. En nou, dan krijgt ze heel veel liefde, want ze kookt met liefde. En dan krijgt ze zoveel liefde terug van de mensen. Als ze er niet is, dan klagen de mensen van, waar was je, weet je wel. Dus er gaat heel veel liefde in het eten zitten en dat proeven de mensen ook. En voor hoeveel mensen moet u koken dan? 16 mensen. Voor 16 mensen, dat is een grote pot. Ja, zeker. En van alles, hè. Ze is van alle markten thuis. Dus ze kookt Nederlands eten. Ja. Surinaams eten. Ja, ook. Ook pom. Nee, dat niet. Ik ga gelijk. Dan gaan ze wegrijden, maar wat dan? Nee, maar gewoon kip op onze eigen manier maken. En curry, curry, weet je wel. eigen curry meenemen. En, Niet een Hollandse curry, hè? Je moet een Surinaamse curry hebben. Ja. Ze worden verwend. ja, zeker. Ze worden verwend, daarom is het zo. Ik word er verwend. Je ziet ook aan mij. Het leven gaat goed. En je moet het beste van maken van het leven. Ja, zeker. En wanneer waren jullie voor het laatst in Suriname? Dat was vorig jaar. We zouden dit jaar ook weer gaan, maar was chikungunya weer Actief. ja, actief. Dus hebben we gezegd nee, dit jaar niet. Als het wat rustig is, dan gaan we. En waarschijnlijk nemen we ook onze schoonvader ook mee. En dat we samen zeg maar, vakantie gaan. En jullie volgen de situatie zo een beetje in Suriname hoe het gaat? Niet op de voet. Ja, we hoorden dat Santokki was overleden. Nou, economisch ja, hoor dat de koersen weer omhoog gaan. Dus ja, ik weet het niet. Ik hoop het beste voor Suriname. Want ik ben laatst hebben een cruise gemaakt van 2 weken. En dan kom je op al die eilanden. En dan denk je, nou, dit zou toch in Suriname kunnen? Oh ja, je zou denken, waarom Suriname zo'n prachtig land, zo'n mooi land? Ja, dus dat zit ik me af te vragen. Er is zoveel potentie. En op al die eilanden, het Caribisch gebied, leven de mensen van de toerisme. Zou een minister van toerisme moeten komen in Suriname? Ja, als het die nog niet was, maar er moet geïnvesteerd worden in infrastructuur, in hotels en noem maar op. Dus ja, het zou veel grootschalig aangepakt kunnen worden. Ja, dus we beginnen bij Sanderij. Ja, en ze moeten stoppen met die goudwinning, want daardoor gaat het werkelijke zeg maar goud, dat is het natuur van Suriname, kapot. Dus ze moeten stoppen met al die dingen, investeren in toerisme. Ja, de minister moet naar te kijken of de president en ze zeggen oké, nu moeten we er wat aan gaan doen. Want jullie zijn geweest en jullie vinden van daar zou nog wat aan moeten gebeuren. Precies. Want Suriname is zo'n potentie. Ik wil graag daar ook een huis hebben, maar ja, als ik die situatie, denk ik ja, dan ga ik maar lekker nog genieten. Gaat u lekker reizen naar andere landen. En wat is een prachtige reis wat u laatst heeft gemaakt, behalve cruisen? Wat is een prachtig land? Vorig jaar zijn we naar Thailand geweest, een rondreis gedaan. Ook prachtig. Prachtige mensen, prachtige eten. Ja. Dus, En waar haalt u de tijd vandaan? Want u gaat naar de schoonvader, u gaat reizen. Of je bent toch... Nee, je moet prioriteiten stellen. Er is altijd wel tijd. Dan maak je tijd. Maak je tijd, ja. Anders is er niemand tijd.
Kijk, als je ouders toen je klein was, hebben ook tijd voor jou gemaakt. Heeft ook alles opgeofferd. En ja, nu zij komt uit een gezin van 5 kinderen. En nu heb je een gezin meestal van 1 of 2 kinderen. Weet je wat, dat vinden allemaal dan te veel. Moet je dan denken, toen de tijd, hoeveel moeite de mensen hebben gedaan om voor een kind te zorgen. En alles geofferd. En nou ja, als we een klein beetje kunnen offeren, is niks vergeleken met wat onze ouders voor ons hebben gedaan. Geweldig, geweldig mensen. U ziet het, wat een liefde stralen deze mensen uit. Hou het vol, ga door, zolang het nog kan. Doe goed en kijk niet om, zeg ik. Maar goed, Ook voor andere mensen, ook niet geen familieleden, maar ook mensen om mijn naasten, dat is liefde, dat is sewa. In ons hindoeïsme hebben we het over sewa. Dat is de grootste deugd wat je kunt doen voor de mensheid, voor elkaar zijn. voor elkaar zijn. En onbaatzuchtig, zonder iets van terug te verwachten. En daar krijg je een mooie wereld van. Geweldig, mooi gesproken. Wat voor werk doet hij? Ik zit bij Defensie Defensie in Nederland. in Nederland. Maar, wat? Administratie of met een militair met een pistool? Ja, dat mag ik niet zeggen. Je mag het niet zeggen. Nee, helaas niet. Je bent geen kapitein of luitenant of generaal. Nee. Je mag het niet zeggen. Nee. Mensen, je ziet dat geheimhouding. Ja, nee, maar dat is, ik werk bij Defensie en met heel veel plezier. Dus wij zorgen dat het, ons land, maar ook onze bondgenoten, gewoon wordt beschermd, verdedigd tegen invallen van buitenaf. En de kans is, ja, als je kijkt wat er in de wereld gebeurt, aanwezig dat dat hier ook zou kunnen gebeuren. Wat we niet hopen natuurlijk, maar daar proberen we alles aan te doen om het te stabiliseren. Dat is onze taak. Want heel veel mensen maken zich nou zorgen wat er daar gebeurt in het Midden-Oosten. Rusland aan de andere kant, Trump aan de andere kant. Blijf positief denken, weet je wel, want dat geeft kracht. Als we allemaal negatief gaan denken, dan krijgen we een negatieve spiraal van energie. En dat is niet goed. Maar ben je bang dat Trump uit de NAVO stapt? Nee, dat denk ik niet. Dat denk ik niet. Hij dreigt ermee hoor. Ja, dat is iemand die houdt van dreigen. Hij voegt het niet het woord bij de daad. Dus Dat is wel een beetje bluff. ja, dat is zijn politiek. Dat is zijn politiek. Dat zie je overal. Maar ja, er gaat wel weer stabilisatie komen. Want dat zie je in de wereld. Je hebt zeg maar ups en downs, weet je wel. En alleen, ik hoop dat het de oorlog snel voorbij gaat, zowel in Oekraïne als in, zeg maar in het Midden-Oosten. Want ja, daar wordt ons leven hier over de hele wereld gewoon duurder. Vooral olie. Dat heeft over de hele wereld heeft dat effect. Maar als je een beetje naar de Nederland... Dan krijg je heel veel inflaties, waardoor mensen die het minder hebben, nog minder hebben. Als je de Nederlandse regering zo naar luistert, die zegt jongens, je moet cashgeld in huis hebben, je moet een noodpakket in huis hebben, je moet water in huis hebben, noem maar op. Ja. Ze maken je een beetje bang. Nee, ik denk dat bij onze Hindustanen heb je altijd een voorraad. Dus wij kopen altijd, niet alleen voor de week, we kopen altijd voor een maand of 2 meer, weet je wel. Maar als ze nu oproepen, hey, mensen kom op, sla op de Nederlanders die vroeger niet hadden. Nu wordt er opgeroepen, sla op, want je weet maar nooit wanneer de Russen komen of wie dan ook. Dat kan. Dus je moet altijd zorgen dat je minimaal voor een maand proviant hebt. En doe je dat niet, ja, dan is de kans groot dat je dan zonder komt te zitten. Dus jullie hebben wel genoeg in huis? We hebben altijd genoeg in huis. En ook voor anderen. Dus we sturen naar Suriname, noem maar op. Dus pakketjes en noem maar op. Dus het is niet alleen voor onszelf, maar we denken ook aan onze medemens. Heel mooi gesproken. Familie of geen familie. Ik heb ook vrienden. Wordt dit ook in Suriname uitgezonden? Ja, een goede vriend van mij, Michel Nanson. Dat is een schoolvriend van mij van kleins af aan. Nou, als hij het moeilijk heeft, belt hij me van ik heb het moeilijk. Ik zeg nou, dan maakt er wat over, wat ik kan missen. Wat een gezelligheid, wat een mooiheid, wat een goed hart. Jullie hebben het mooi gesproken, dankjewel. Jullie mogen natuurlijk iedereen groeten. Ook mensen in Suriname of Amerika, waar dan ook, India, noem maar op. Ja, we hebben vrienden en familie over de hele wereld. Ik wens iedereen heel veel voorspoed en geluk in het leven. En mogelijk dat we elkaar weer zien voor bekende vrienden, familieleden. Dus we houden we zijn een mens. Dus we houden van familie. Dus ja, we zijn een familiemens. Nou, geweldig, mooi gesproken. Wilt u nog iemand groeten? Nee. Een tante, oom, een nicht? Nou, mijn kinderen, Gita Hanuman en Akasa Hanuman.
Kijk, zeker weten. Kulturo TV speciaal voor jou. En we staan hier natuurlijk bij Warung Sayang. En bij Warung Sayang kan je lekker eten halen natuurlijk. Je hebt ook bami, nasi, alasan, defkis, jaso. En natuurlijk, zeker. En heeft je al eten gehaald? Ja, we hebben net Tillo gehaald. Lekker Tillo gaan eten. Tillo is hier heel goed. Heeft wel vaker eten hier gehaald? Ja. En dan gaan we samen met mijn schoonvader nu opeten. Ja, zie, je hoort dat hier kan je lekker eten halen en er is vaker eten hier gehaald. Dus kom gezellig hier bij Warung Sayang. En dan gaan ze het smullen. Goed, bedankt en tot een volgende keer. Dankjewel, dag. Ja, Bradagasa, dit was het ook alweer, Kulturo TV speciaal voor jou. En het is altijd fijn toe naar Rotterdam. En we hebben gesproken met een paar leuke mensen. En ook dat was het weer vandaag. Leuke mensen gesproken, het was gezellig. We staan natuurlijk ook hier bij het Grote Broekenpaleis in Nederland. Grote en lange maten, herenmode. En dat kan allemaal hier aan de Pretorialaan. En dan kom je gezellig langs en je weet het hè, altijd de koffie staat klaar. Maar goed, hier, vandaag en altijd, Ikalomsag, wij groeten u. Het was weer een fijne dag hier op de markt. Gezellig, leuke mensen gesproken. En natuurlijk altijd blijven volgen, want we doen het voor jullie. Ja, abonneer, geef het door. En Isabitak, Kulturo TV, speciaal voor jou. Goed, we gaan jullie bedanken. Bedankt voor het kijken. Deel het hè. En Isabitak, zonder jullie zijn we nergens. Thank you voor het kijken en tot de volgende keer. Bye bye, swai swai. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Zylecare is natuurlijke selfcare
geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.